Weet je nog, een paar weken geleden, Max Verstappen, Lewis Hamilton, veel oranje en nog veel meer herrie van motoren. De Formule 1 was weer in Zandvoort en dat willen ze hier ook wel. In Assen, maar om maar meteen duidelijk te zijn, dat zal niet zo snel gebeuren. Een Grand Prix mag je namelijk niet zomaar organiseren. En bovendien, de Formule 1 wil vooral groter worden buiten Europa. Hoe dat zit, leggen we uit. Als je heel erg zat te hopen op een tweede Grand Prix in Nederland en ik dus net een beetje je hart heb gebroken, dan sorry, maar ik kan het uitleggen. We beginnen even bij de basis, de bedrijvenstructuur van de Formule 1. Daar kunnen we een aardige organogram van maken, maar we kunnen ook gewoon de twee belangrijkste organisaties eruit halen. De FIA en de FOM. De FIA gaat over het sportieve deel van de F1. Zij stellen de regels op en moeten ervoor zorgen dat alle teams zich daaraan houden. De FOM is de organisatie die gaat over het commerciële deel van de sport. Zij bepalen wanneer welke race verreden wordt, wie het mogen uitzenden en natuurlijk hoeveel dat moet opleveren. Beeldrechten dus. En daarover gesproken, in deze video ga je geen enkel shot van de F1 voorbij zien komen. Simpelweg omdat de NOS dat niet online mag zetten. We gaan naar 2017, toen het idee ontstond om na ruim 30 jaar afwezigheid de Formule 1 terug te laten keren op Zandvoort. De FOM was dus de partij die daarvan overtuigd moest worden. En dat kostte wel wat moeite, maar hoe dat is gelukt, vat ik even voor je samen. Belangrijk was om de FOM te laten inzien hoe populair en dus commercieel interessant Formule 1 in Nederland is. Maar neem een kroonprins in de sport, een echte prins met een bak geld en een circuit met een enorme historie in de Formule 1. En voor je het weet, heb je een race aan de Nederlandse kust. Zo simpel als het nu klinkt, was het niet. Maar belangrijker om te weten, er waren ook kapers op de kust. Of eigenlijk één kaper. Je raadt het al, Assen. Hier in Drenthe vonden ze namelijk dat ze ook best wel goede papieren hadden om een Formule 1 Grand Prix te organiseren. Het circuit is beter bereikbaar dan in Zandvoort. De financiering was al snel rond. En bovendien zijn ze het hier met de jaarlijkse TT wel gewend om een mega evenement te organiseren. Maar goed, Zandvoort won dus vooral om die commerciële waarde. Maar nu denk je misschien, waarom vertel je me dit allemaal? Nou, om het contract dat Zandvoort met de FIA heeft afgesloten. Wat daar precies in staat wil niemand zeggen, maar volgens de organisatie is er vastgelegd dat om de grote prijs van Nederland de komende jaren nergens anders gereden mag worden. Dus al zou Assen het geld bij elkaar hebben, een perfect circuit hebben liggen en de FOM meekrijgen, dan nog gaat het feestje niet door. Tenzij er een crisis uitbreekt. Een coronacrisis bijvoorbeeld. Want dat was de reden dat de FOM een aantal jaar geleden ging kijken naar circuits die als backup kunnen dienen. Assen was er daar één van. Maar goed, los daarvan zal het er hier waarschijnlijk nooit van komen. Om dat contract van Zandvoort, maar ook, ik zei het al, omdat je niet zomaar aan de regels van de FIA voldoet. Om een Grand Prix te mogen organiseren moet je een FIA Grade 1 status hebben. En daarvoor moet je aan nogal wat regels voldoen. Van de minimale lengte van het circuit en de breedte van de startgrid tot aan de hellingshoek van een bocht en het type medicijnen dat in het medisch centrum aanwezig moet zijn. De FIA heeft het allemaal uitgebreid gedocumenteerd. En even tussendoor, de term formule in Formule 1 verwijst ook naar het hele pakket regels waaraan iedereen in de sport moet voldoen. Weet je dat ook weer? Maar voor de duidelijkheid, er is geen blauwdruk van hoe een circuit er precies uit moet zien. Die regels moet je eigenlijk meer zien als een pakket eisen waar een circuit aan moet voldoen. En waar er regels of eisen zijn, zijn er natuurlijk ook uitzonderingen.
Zo eist de FIA dat een circuit minstens 3,5 kilometer lang is. Maar het circuit in Monaco is dat niet. En ook het pas gerenoveerde Zandvoort voldoet niet aan alle eisen. Want eigenlijk mag een helling niet meer dan 5,7 graden zijn. Maar de kombochten in Zandvoort hebben een hellingshoek van 18 en 19 graden. Betekent trouwens niet dat de FIA niet streng is, want ook al wordt hier in Assen jaarlijks een MotoGP georganiseerd, voor een FIA Grade 1 status is het circuit niet goed genoeg. Er zou iets moeten worden gedaan aan de veiligheid en er moet een deel van de baan worden verlegd. Kleine aanpassingen noemen ze dat hier, maar hoe klein ook, voorlopig gaan ze niet gedaan worden. En al zou dat wel zo zijn en zou er ook geen Grand Prix in Zandvoort worden gehouden, dan nog is de kans dat Max Verstappen hier binnen een paar jaar over het circuit rijdt heel klein. Want ik heb nog één belangrijk ding niet uitgelegd. De groei van de Formule 1. Dat organogram, want helemaal bovenin staat Liberty Media, een Amerikaans bedrijf dat begin 2017 een slordige 8 miljard dollar investeerde om de Formule 1 over te nemen. In die tijd leeft de sport hier in Nederland weer helemaal op, dankzij Max Verstappen. Maar in andere landen is het een heel ander verhaal. Kijkcijfers dalen en tribunes blijven steeds vaker leeg. Liberty wil daar iets aan doen. Het plan? Binnen Europa investeren waar de sport al leeft, maar het vooral ook buiten Europa populair maken. En dat hebben ze gedaan. Sindsdien zijn er met Zandvoort en het Italiaanse Imola twee historische circuits terug op de kalender. En zien we daar ook ineens Qatar, Saudi-Arabië en twee extra Grand Prix in de Verenigde Staten opstaan. En er komen ook steeds meer races bij. Van 20 in 2017 naar volgend jaar een recordaantal van 24. Maar goed, het reizende circus dat de Formule 1 sowieso al is, wordt dus steeds groter en gaat naar steeds meer plekken over de hele wereld. Daar is ook best wel wat kritiek op, vooral vanwege het milieu. Want je kan veel van de sport zeggen, maar nou niet dat het erg groen of duurzaam is. En dat zijn trouwens niet mijn woorden, maar die van coureurs Lewis Hamilton en Sebastian Vettel. Vettel zegt zelfs mede daarom te stoppen. Hij vindt het klimaat belangrijker dan zijn carrière. I mean, it's my passion to drive a car. When I get out of the car, of course I'm thinking as well. Is this something that we should do? De Formule 1 zegt op hun beurt daar dan wel weer mee bezig te zijn. Ze hebben een plan om vanaf 2030 klimaatneutraal te zijn. En ze willen vanaf komend seizoen de races wat meer groeperen. Dus niet van Italië naar Miami en dan weer naar Spanje, zoals dit jaar. Maar juist per regio de Grand Prix afgaan. Maar dan zou je zeggen dat je volgend seizoen dus niet bijvoorbeeld van Azerbeidzjan naar Miami vliegt om vervolgens direct door te vliegen naar Italië. Maar wel dus. Want dit is de kalender van volgend jaar. En als je alleen al kijkt naar de Grand Prix in de Verenigde Staten, dan zie je dat het nou niet erg lekker gegroepeerd is. Maar wat ook opvalt, is dat Spa-Francorchamps erop staat. Want door die uitbreiding van de Formule 1 moest het historische circuit in België, net als die in Monaco, vrezen voor hun plekkie. Want de sport groeit dan wel, maar je kunt niet onbeperkt Grand Prix blijven organiseren. Dus moeten er keuzes gemaakt worden. Maar om nog maar even terug te komen op Assen, de kans dat dit circuit daar dan voor in de plaats komt, is heel erg klein. Maar eerlijk, dat weten ze hier stiekem ook al wel een tijdje. Of, zoals ze tegen ons zeiden, we zeggen nooit nooit, maar er is hier niemand die hier op dit moment mee bezig is. Wij zijn trouwens wel bezig met een hele rits nieuwe sportexplainers. Dus weet je nog een goed onderwerp? Drop je idee dan in de comments. Tot later!